Ik ben Eugène van Mierlo, sinds 2018 wethouder bij de gemeente Almelo. Met in deze periode op de reguliere jeugdwettaken na, zoals dat zo mooi heet, heb ik het hele sociale domein in mijn portefeuille. Nou ja, zorgen dat mensen sociaal en vitaal blijven. En ik weet ook dat er een diepe wens ligt rondom wooncoaches. Nou, dat zijn allemaal zaken die. Die zijn vanuit uw kant niet over één nacht ijs gegaan, maar ook aan onze kant betekent dat we willen kijken of zoiets zou kunnen aansluiten bij wat we bijvoorbeeld in de gemeente al hebben. Een van de punten die door meerdere mensen genoemd waren, was dat het goed is als er een soort van samenwerking komt tussen jong en oud. Bijvoorbeeld een woongemeenschap. Oké. Ja. Bijvoorbeeld, waarom zou dat belangrijk zijn? Nou, ik vind gewoon jong en oud bij elkaar. Dat vult elkaar aan. Het verbeteren van straten en stoepen. Waarom is dat zo belangrijk? Ik krijg vaak het antwoord, en misschien is het een hele goede smoes, maar vaak het antwoord van ja, de stoepen die zijn niet optimaal en dan ben ik bang aan het vervallen. Ik wil een vraag aan Elisabeth. Waarom is het zo belangrijk dat we iets anders doen met de park dan hoe het nu is? Nou, omdat ik vind dat het een uitstekende gelegenheid is om te recreëren en eigenlijk wordt het veel te weinig gebruikt. Niet alleen maar samen en samen. En dat gaat dus niet alleen bewoners, maar ook instellingen, bedrijven enzovoort. Om een leefbare wijk te houden en ook te zorgen dat we allemaal hier prettig kunnen blijven wonen. Ook als wij allemaal wat ouder worden. En ik ben blij dat dat opgepakt is door het OVID. Ik wil ook alle medewerkers daarvan bedanken. En dat wil ik even doen. Vooral door Karin te bedanken als ook wel de grote trekker van het geheel. En voor even...